Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het nieuws van zaterdag 8 juni. Opnieuw is er een schietincident gemeld in Vlissingen. Het was net een paar weken rustig nadat vorige maand een reeks schietincidenten achter elkaar plaatsvond. Vanmorgen om 4:15 meldde een groot aantal mensen bij de politie dat ze een knal hadden gehoord in de straat Groenewoud in het centrum. Agenten hebben de straat en omgeving onderzocht, maar niets gevonden. De politie gaat er wel vanuit dat er inderdaad een schietincident is geweest. Of die verband houdt met de eerdere schietpartijen wordt nog onderzocht. Eind vorige maand werden daarvoor 4 mannen gearresteerd. Een bijzonder bezoek vandaag bij voetbalvereniging GPC in Vlissingen. Daar kwam Ajax-speler Danique Tolhoek langs om 35 voetbalmeiden te inspireren. Ja, ik vind het wel leuk en ook heel interessant om meer van haar te kunnen leren. Ik ben een superfan van Ajax en ik hoorde al dat ze uit Zeeland kwam en bij EVOZ zat. Dus dat vond ik wel heel leuk, ja. Ik weet niet wat ze gaat zeggen, maar ik hoop wel dat ze uit gaat leggen hoe ze daar is gekomen. Want al deze meiden dromen ervan om in haar schoenen te staan. Vanaf mijn 7e ongeveer wil ik al heel lang graag profvoetballer worden. Bij het Nederlands elftal en bij Ajax. Danique Tolhoek, afkomstig uit Capelle, vertrok in 2021 naar Amsterdam om daar prof te worden. Vandaag keert ze even terug naar Zeeland en geeft ze een speciale clinic met een boodschap. Wat ik ze mee wil geven is dat je altijd in jezelf kan geloven. En als je dat blijft doen, dan kan je alles bereiken. En als je daar het laat zien en niet te veel stress hebt, wie weet zie ik ze over een paar jaar wel bij mij bij Ajax. Nog even zwaaien met z'n allen. 1, 2, Het is voor sommigen de dag van het jaar. De vrachtwagenrit van Stichting Davo G in Oostdijk. Ruim 200 mensen met een beperking mochten mee. Vroeger al mijn hobby geweest, vroeger in Groenstaak gewoond. En wat stond je allemaal vrachtwagens te kijken? Ja, en foto's maken. Dat doe ik nog steeds. Vind je vrachtwagens ook leuk? Zeker vind ik het heel leuk. En waarom? Ja, daar zie je nog eens wat onderweg. Hè? Iedere deelnemer heeft een eigen vrachtwagen met chauffeur. Alleen kan Arnoud die nog niet heel makkelijk vinden. Wat is er nou zo mooi aan een vrachtwagen? Scania vind ik mooi. Ja. En waarom Scania? Dat is echt mijn vaste merk. De stichting organiseert een rit voor de 20ste keer. En dat wordt ieder jaar lastiger. Je hebt heel veel regeltjes. Je doet het al 20 jaar en dan denk je, oh ja, volgend jaar, we dienen het op dezelfde manier in. Is er weer wat aangepast of veranderd of noem het maar op. En ja, er zit veel werk in, maar het is een leuke hobby. Maar Arnoud, die heeft zijn chauffeur gevonden. Hoi, André de Jong. Je ziet die lachende gezichten, daar doe je het eigenlijk voor, hè? Dat is wel een vrije zaterdag. Ja, dat is niet erg. Nee. Nu is het geen Scania, het is een Mercedes. Oh, dat geeft niet hoor, dat is zo mooi, hè? Ja? Dat is een betere auto als de Scania. Ja. Hoe leuk is het om vandaag mee te doen? Geweldig. Die limlach, daar doe je alles voor. Zelf ook, ik heb altijd kippenvel ervan. In Zoutelanden de strijd om een plek in de tweede klasse tussen de Meeuwen in het groen en DBGC uit Oude Tongen in het blauw. En het is de uitploeg hier in de eerste helft die een kans gaat krijgen. Een poging van afstand op de lat, Tim Makloet. Een beetje pech voor de speler van DBGC. En Jesse Kerkhoven die heeft een engeltje daarop zitten. De Meeuwen stelt Barwijner daar tegenover in de eerste helft. Dit is een poging van heel ver van Menno de Nooijer. Menno de Nooijer. En die bal gaat net naast en over. 0-0 dus de ruststand. De Meeuwen wil promoveren naar de tweede klas. En DBGC wil in die tweede klasse blijven. Dit is een poging van Jeroen Sepp. Goed gepakt door Kerkhoven. Maar DBGC is de betere ploeg. Dit is de slotminuut. Makloet. Maar weer een goede redding van Kerkhoven, de keeper van de Meeuwen. Want de Meeuwen nog een keer in de allerlaatste minuut. Robin Dek. En daar was de Meeuwen dicht bij de voorsprong. Maar er moet een verlenging aan te pas komen. En in die verlenging een corner. Heel hoog bij de tweede paal. Komt hij hier in de voeten van Thijs Trompen. Dat is knap gedaan.
Thijs Tromp zet DBGC in de verlenging op voorsprong. En zo lijkt de Meeuwen aan het kortste eind te gaan trekken. Nog één keer de ploeg uit Zoutelanden. Menno de Nooijer. Maar goed gepakt door Roy Nieuwland. Nee, de Meeuwen redt het niet en is ook volgend jaar derde klassig. Het was een paar keer een soort van wisseling van de wacht vandaag. Met eerst vooral landinwaarts opklaringen. Aan zee was toen de meeste bewolking en zag het soms donker. Met verspreid ook een drup regen over de provincie. En vanmiddag was de meeste zon juist aan zee te vinden. Maar gemiddeld was het erg prettig weer en natuurlijk ook prima fietsweer. Dit is bij Nieuwdorp. Vannacht klaart het verder op en het wordt vrij koud, want de wind neemt af naar windkracht 1 tot 2 en aan zee naar windkracht 3. Minimumtemperatuur van 7 tot 10 graden. Morgen begint dus fris, maar wel vrij zonnig. In de loop van de dag komen er vooral stapelwolken en 's avonds raakt het bewolkt, maar het blijft droog. Maximumtemperatuur van 16 tot 18 graden en 's middags een matige westenwind, windkracht 3 tot 4. Het is ook prima zeilweer daardoor. Maandag, dat wordt een ander verhaal. Er komen uit het zuidwesten veel buien en later op de dag zal het erg regenachtig worden en koud. Dinsdag en woensdag vallen er met een west-noordwestenwind ook nog een paar buien, maar keert de zon ook weer een beetje terug. Het blijft wel fris. En tot zover het korte nieuws en het korte weer van deze zaterdag. Zometeen het weekoverzicht. Dus heel graag tot zometeen.